Ik hoop voor jou dat er iemand doodgaat. Ik ga dood. Harold? Vergeet de tuinman niet te betalen, Lillian. Natuurlijk niet, liefste. Fiona. Ja, papa? Ik ben niet altijd een goede vader geweest. Het is niet erg. Maar jouw liefde voor Shrek heeft me zoveel geleerd. Mijn lieve jongen, ik beschouw je als mijn eigen zoon. En ik beschouw u als mijn eigen schoon... kikkerkoningvader. Wel nu, er is nog wel een kwestie die afgedaan moet. De kikkerkoning is dood. Zet je hoed weer op, sukkel. Shrek, kom nader, mijn zoon. Ja, pa. Er moet een nieuwe koning komen. Jij en Fiona zijn de troonopvolgers. Oh, troonopvolgers. Zie je nou, pa, daarom bent u nou zo geliefd. Zelfs op uw sterfbed bent u nog een geinponem. Oh, kom op, pa. Een oger als koning? Ik denk niet dat dat zo'n goed idee is. Er is vast wel iemand anders. Wie dan ook? Behalve jullie is er nog maar één troonopvolger. Echt? Wie is het, pa? Zijn naam is... Is... Wat is zijn naam? Wat is zijn naam? Is... Papa! Zijn naam is Arthur. Arthur? Ik weet dat je zult doen wat juist is. Harold? Pa? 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 Doe je ding, man.